Welkom in Januari. Maken wij een mooi rijden, een stukje? Moest toen een hoekje mee, jongen? Ja, dat kan. Nou, stap maar even in. Het zit een beetje stevig, maar hoe een lijst ernaast nu. Ik denk het al. Maar dit is wel ideaal zo'n golfkar. Ja, zeker. Dan kun je door een beetje vlak tussen het rood komen. En dat gaat ik rap. Ja, maar wel een beetje gang houden. Ja joh, Herk gaat er aardig op. Ja, maar de dik is vrij, hè? Maar joh, allemaal een mooi putje zo. Een mooi putje. Ja. Haha, nou doe ik niet raar werk hoor. Wat met de camera in je hand. Denk erom, ik ging hier al een beetje door de sleepaadjes heen. Ja, joh, ben ik maar een wilde ridder. Heb je maar al een beetje op zitten, of nee? Nou, goeie. We gaan zien en hij had veel honger. Oh ja, dit is een wilde. Nee. Hoi, mama die vrouwtje is bij huis, dus mama die erin komen. Oké, tot zo. Ah, boeken. Ah, goeie. Goeie. Maar hoe ken je elkaar? Wie? Mekaar? Van de Harkema's Boys natuurlijk. Ja. Van de Harkema's Boys? Ja, zeker. Dat mag heus wel, hè? wilden dan, hè? Daar. Ja, zeker. Wat zit er bij hem op een planning? Naar de bingo, hè? Wie heeft Jan naar de bingo? Ja. Dat maar even, hè? Ja, maar krijg even, hè? Ja. Simmer in Friesland. Wat mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hilkema.